Internet Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03 /06 870 98312. Attenzo! Terug even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de colonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Dames en heren, kijkers en luisteraars van Kulturu TV Internationaal. Hier ben ik weer, Raap Pengel. Voor de camera, achter de camera hebben we natuurlijk onze onvolprezen Krizu. Maar we zijn niet blij, we zijn verdrietig. En we hebben reden genoeg om verdrietig te zijn. We zijn op bezoek bij meneer Gemin en meneer Fernandes. En wat ga je doen bij een directeur, Praces, en een onderdirecteur van een middelbare school? Je gaat ze zien, je gaat ze groeten of je gaat ze bedanken voor het feit dat ze hun tijd, aandacht en al die andere goede dingen in je gestopt hebben, waardoor je bent geworden de mens die je tot op dat moment dan bent geworden. Maar je denkt niet dat je daar naartoe moet gaan om leed te gaan verslaan. Dat doe ik nu op dit moment en daar ben ik niet blij om, meneer Gemin. Goedendag. Goeiedag. Een immens populaire onderwijzer bent u, vanwege uw eerlijkheid. Het moet u wel heel veel pijn doen om te constateren dat er op uw school geroofd is en niet zo'n klein beetje ook. Dat klopt, dat klopt. We zitten al geruime tijd met het probleem dat we steeds worden bezoekt door ongewenste gasten. Steeds, Ja, vaker steeds. dus. Dit is niet de eerste keer. En zaken zijn vaker gerapporteerd, maar tot op dit moment hebben we geen verandering gezien. En in principe nu is het wel een beetje te veel geworden. De school, het hele onderwijsproces is op dit moment stopgezet, omdat we gewoon wel niet kunnen werken. Door deze ongewenste gasten hebben we geen stroom, geen water, geen internet, niets. Wat? Dus u snapt dat we dus op deze manier de school niet kunnen verder kunnen draaien. Ja, dat is logisch, dat is logisch. Maar het is meermaals gebeurd en u heeft aangifte gedaan, er is niets uit de bus gekomen tot nu toe. Wordt u serieus genomen, hebt u dat gevoel? Dus dat is ook de vraag die ik mezelf stel als ik daadwerkelijk serieus word genomen. Want als het probleem meermalen wordt aangekaart en men doet er eigenlijk niets aan, ja, dan vraag je je af hoe verder. Ja, inderdaad. En het slachtoffer is de leerling. Dat klopt, dat klopt. Kijk, we moeten morgen eigenlijk beginnen met de nieuwe repetitieronde. Maar helaas kan dat geen voorgang vinden, want er kan helemaal niet gewerkt worden. Ja, ik zie aan uw hele mimiek dat u echt ontzettend boos bent. Maar... Nou, boos wil ik hem, maar ik ben teleurgesteld. Oh, teleurgesteld. Ik ben heel diep teleurgesteld. Ja, en net wat u aangeeft, het zijn dus uiteindelijk de studenten die het ten nadele komen.
Ja, nu hebben ze echt huis gehouden, want niets werkt meer. Dat klopt. En, onze hele stroomvoorziening is meegenomen. Stroomtoevoer naar hier is ook meegenomen. Er zijn telefoonkabels en internetkabels van alles en nog wat zijn meegenomen. Airco's zijn, die koperen buizen zijn ook meegenomen, kapot gemaakt. Ja. Dus Ja. Het is een bende, het is een roversbende. Aladdin met zijn rovers zou je haast denken die zich schuldig maken aan dit soort zaken. Ik denk dat ze juist erger zijn dan dat. Want ik bedoel door al deze vernielingen, ja, dupeer je eigenlijk de mensen, de toekomst van morgen eigenlijk. Want nu wordt het onderwijsproces gestaakt, ja, en die kinderen die blijven eigenlijk achter. Dat is waar. Ja. Deze kinderen moeten morgen de toekomst uitmaken. Ja. Maar ik meen, de pers heeft gelukkig breed aandacht hier aan besteed. Ik hoop breed genoeg. In ieder geval... Ik hoop, dus dat is wat ik hoop. Ik hoop dat er, ja, maar als u het mij vraagt, mag de pers nog meer aandacht hier aan besteden. Want zo kunnen we niet verder. Nee. Zo kunnen we helemaal niet verder. Nee. Ja? Ja. Je kan niet een school gaan sluiten omdat er... dieven, boeven, schurken, ja, maar dan onverlaten. Als je kijkt naar de oorzaak zelf, want ik bedoel als wij hier wachters hadden, dan was dat kunnen voorkomen. Ja, dat wilde ik u Dus vragen. het Hebt grootste... u wachters? Nee, we hebben al de hele tijd geen wachters en daarover heb ik het juist. Vanaf het begin heb ik dit probleem aangekaart. Ja? En niet ik alleen, ook de andere directeuren van de andere scholen op dit complex hebben het aangekaart. Maar tot op heden hebben we gezien dat er geen reactie daarop is gegeven. Nog steeds hebben we geen wachters en dit is het gevolg ervan. Weet u wat men zegt in het buitenland, dat de Surinamer ontzettend veel geduld heeft wanneer men kijkt naar de manier waarop het land bestuurd wordt en de onvrede die in het volk heerst, bij het volk heerst, en toch blijft men doorgaan. Voeren jullie, de onderwijzers van Suriname, de compagnie of peloton aan van geduldige mensen in dit land? Zijn jullie on top? Want bedoel, dit is toch in enkel land zou dit verkropbaar zijn. Dat is waar. Kijk, we hebben wel geduld, maar aan alles is er een einde. Aan alles komt er een einde. En ook aan ons geduld. Dus vandaar dat de scholen op dit moment zijn gesloten. Ja, u had ook geen keus. Geen water, ja, geen stroom, geen internet, geen licht. Er is niks. Dus vandaar. Oh my god. Maar ik kan niet anders dan tegen het eind van dit interview, waar we tegen aanlopen nu, u het allerbeste toe te wensen. U heeft geen telefoontje van de minister gehad, van de minister van Onderwijs? Nou, ik heb geen enkele reactie van geen enkele instantie gehad. Nog minder van de minister. Nou ja, de dag is nog kort, dus laten we even kijken wat het nog wordt. Ik hoop echt wel dat men op mijn brieven gaat reageren. U heeft geschreven? Ja, ik heb brieven geschreven, ik heb e-mails gestuurd. Ja, dus ik hoop dat er wordt gereageerd, want we moeten uiteindelijk toch wel van start gaan met het proces, anders blijven de kinderen maar achter. Dat is waar. Ja. Cultuur TV Internationaal heeft een breed publiek. Nederland, België, Frankrijk, Amerika, Suriname. En ik weet dat HAVO in Suriname ontzettend veel intellectuelen heeft afgeleverd. HAVO heeft zijn verdienstelijkheid aan dit land meer dan bewezen. Mocht u een beroep doen op het bedrijfsleven, op het bedrijfsleven, meneer Gemin, hebt u nu de gelegenheid. Daar is uw camera. Nou, in elk geval niet alleen maar het bedrijfsleven, maar het hele ministerie van Onderwijs. Dat ze het probleem zo snel mogelijk aanpakken, want als het zo doorgaat, dan kunnen we het vergeten. Met betrekking tot het onderwijsproces kunnen we het helemaal vergeten. Ja, en dat kunnen we niet hebben. Nee, zeker niet. Willen we een goede toekomst tegemoet gaan, ja, en willen we deze studenten eigenlijk klaarmaken voor wat ze straks te wachten staat in de maatschappij,
Nou, dan moeten we wel heel snel zijn. Oké. Ja. Ja, meneer Gemeen, mede namens de kijkers van Cultuur TV Internationaal ga ik u al het wensbare succes toewensen. En hopelijk wordt dit probleem snel, maar doortastend opgelost. Ja, natuurlijk. Ik kijk ook uit naar het moet dan wel een structurele oplossing zijn. Ja, want een ad hoc oplossing, daarin hebben we niets. Nee. Ja, daar hebben we helemaal niets. Maar het moet daadwerkelijk een structurele oplossing zijn. En daarnaar kijk ik echt wel uit. Dank u wel. Graag gedaan. Vele dank. Kijkers, u heeft het gehoord, meneer Gemin. Blijf te midden, is teleurgesteld, maar vertel de waarheid. Er is gestolen hier op deze school. Ik neem de camera even mee om u te laten zien hoe de kabels erbij liggen. We hoeven niet te filmen wat er op die borden staan. Maar kijk, hier liggen de dikke, ik ben geen elektricien, maar ik kan me zo voorstellen dat deze peperdure kabels, dat weet ik wel, peperdure kabels meegenomen zijn door onverlaten. Door mensen die deze zaken of gaan gebruiken waar ze bouwen. Kijkt u, dit zijn internetkabels en telefoonkabels die meegenomen zijn. Die gasten die hebben dus een tijd gehad met een broodje en een bakje koffie erbij waarschijnlijk. Hebben huis gehouden hier. Hier ligt alles los op de grond, onverstoord, ongehinderd. Hebben ze hier alles afgerukt. 1, 2, 3, 4 leidingen. 1, 2, 3, 4. En dus grijpen, grats, afrukken, wrats, stel ik me zo voor. En we praten over een aantal meters. Dames en heren, kijkers en luisteraars. Dit doet pijn. Dit kan niet. Dit is eigenlijk moord. Moord of poging tot moord op de toekomst van Suriname. Zeggen we niet met z'n allen, moeten we kijken hoe onderdelen hier liggen. Hier liggen de kabels, waarschijnlijk werd het daglicht of heeft de hond ergens geblaft. Maar ze hebben dit achtergelaten als een soort treitering, een soort, ja, weet je, een soort van, ik heb er geen woorden voor, van kijk hoe geweldig we zijn en dan laten we dit voor jullie achter om aan te tonen dat we er zijn geweest, een soort handtekening. Het is verschrikkelijk en het is verschrikkelijker als je hoort van zo'n aimabele man die met zijn hart en zijn ziel hier op deze school lesgeeft. We hebben niet eens gepraat over zijn salariering, want we weten hoe beroerd dat is voor de onderwijzers in Suriname en ook het verplegend personeel. Ik heb die vraag achterwege gelaten. Hij ziet dat die man geraakt is omdat hij denkt, waarom? Wat hebben de leerlingen, deze schurken, boeven, dieven, onverlaten misdaan? En ze komen dit soort zaken jatten om in plezante situaties te gaan verblijven. En dan denk je, oh, die heeft het gemaakt in de samenleving of in de maatschappij. Maar nee, want de helft van het materiaal waarmee hij zijn plezante woning gebouwd heeft, heeft hij gestolen. Vaak, tegenwoordig, in Suriname. Ik ben ook teleurgesteld. Omdat dit onmogelijk kan, mag. Kijkers, luisteraars, als u weet, als u denkt te weten wie schuldig is aan deze dingen, aarzel niet. Spoed u naar de politie om dat aan te geven. Ongeacht als het je vader, je oom, je neef, je broer, je opa, je oom of wie dan ook is. Aarzel niet. Help de politie dit op te lossen. Moord op onze toekomst.
We lopen aan de hand van de directeur, meneer Gemin, om de school. En wat we tegenkomen, we schamen ons bijna om het voor u te filmen, aan de ravage die deze gewetenloze mensen hebben aangericht. Kijkt u, kijkers, kijkt u hier. Hier liggen de kabels. Nee, dus ze hebben gezien dat deze geen geld oplevert. Dus hebben ze deze maar gelaten. Dat zijn van die coaxkabels hoor ik. En die hebben ze laten liggen. Dus die hebben ze niet meegenomen. Maar Airco, daar uit de muur gerukt. En die Airco is op zijn plek gelaten, maar die kabel is weg. Vanaf de body van die Airco tot aan de muur. Kijkt u hier. Kijkt u hier. Zekering, kasten, dit noemen ze dan een... ja, hier ligt het dan. Het bewijs, het heeft geregend en er is water in dat deksel gaan liggen. Een groepenkast. Weg van de muur, weggerukt om onderdelen eruit te halen. Het leek wel alsof een maniak gisteravond hier tekeer is gegaan. Zo'n mafkees die niet zijn best gedaan heeft en geen diploma heeft gehad. En heeft gedacht, maar laat mij geen uitspraken doen die ik niet kan. Kijk hier. Kijkers, kijk hier. Koper. Weg. En het is iemand, ben je geneigd te zeggen, die weet waar de dingen liggen. Het moet iemand zijn. We hebben hele intelligente rechercheurs in Suriname. Hele intelligente rechercheurs. En ik ben ervan overtuigd dat dit soort zaken aan hun is toevertrouwd. Ze gaan achter de boeven komen. Amansa doatori disi, bestudera zaak disi. En aan het doen zomaar. En God weet. Ano eeuw aan doen. Look wat dat. Helemaal. En het is, we praten over zeker een 300 meter. 200-300 meter. Helemaal. Alle koperdraden weggerukt, weggehaald. Om te gaan verkopen. Maar de mensen die dat ook kopen. De mensen die dat ook kopen. Dat kunt u niet doen. Dat kunt u niet maken. U bent heler. U bent erger dan de steler. Hou daar rekening mee. Daar. Dan ga ik het straks becommentariëren. Kijkers en luisteraars van Kulturo TV Internationaal. We zouden niet compleet zijn als wij niet met de leerlingen van de verschillende scholen gepraat zouden hebben. We hebben hier minstens 3 leerlingen van LICO 1 zeggen ze dan, Lyceum. Dames, goedendag. Dit is Kulturo TV Internationaal. Jullie zijn de buren van HAVO 1, HAVO 4. Ja, kom maar dichterbij, jonge dame. En er is bij je buurman gestolen, waardoor je collega's verstoken zijn van onderwijs op dit moment. Hoe vinden jullie die tory? Ik vind het toch wel zielig voor die kinderen. Maar tegelijkertijd niet. Want ze hebben nu wel eerder vakantie, maar ik vind het zielig. Ik vind het wel zielig, maar na de vakantie gaan ze gelijk repetitie moeten maken. Oh, dan worden ze volgepompt. Ja, met en jij bent? Nadira. Nadira? Ja. Nadira, dankjewel. Ja. En mevrouw... Sharon Roos. Sharon Roos? Ja. Ja, ik vind het ook erg voor ze. Want ze hebben dan niet alle leerstof gehad die ze moeten krijgen. En dan na de vakantie gaan ze dan ook gelijk repetitie moeten maken zonder dat ze leerstof hebben gehad. Is heavy, want deze school is vrij heavy normaal. Lastig als dit erop komt. Ja. Weer hè?
Helemaal. En u, mevrouw Minei. Minei. Zit lekker met je popcorn. Mevrouw Minei, Saritori. Ja, het is, want nu kunnen ze geen les volgen en is ook een beetje lastig. Ja. Als je de overheid de advies zou moeten geven, want ik heb begrepen dat er geen wachter op die school is, waardoor... Nee, hè? Nee. Waardoor, en mevrouw met de mooie naam schuilt achter me. Maar u mag hier komen hoor. Ja. Jullie hebben trouwens alle 3 mooie namen. Maar als je de overheid de advies zou mogen geven, want jullie zijn de toekomst van morgen. Jullie worden minister, jullie worden artsen, jullie worden ICT'ers, jullie worden doktoren, weet ik veel allemaal. Advocaten enzovoort. Als je de overheid de advies mag geven, want als je onderwijs mist, dan kan je al die dingen die ik net heb opgenoemd vergeten. En als je de overheid de advies mag geven, ik begin bij mevrouw Nadira. Nadira. Wat zou het advies van jou naar de overheid zijn? Om toch wel meer te letten op wat er... Dus om meer te letten op wat er gebeurt op die scholen. Ja. Want sommige dingen worden niet verteld aan het ministerie. Dus dat zou ik aanraden. Dat wel. Dus er gebeurt meer? Ja. Ja, Tori, Otaki. Tori, Otaki. Ja, dat is mijn advies. Oké. Ja. Het ministerie moet beter op die scholen letten. Ja, toch wel. Ja. Oké, dank u wel mevrouw Nadira. Dank u wel. En mevrouw... Sharon Roos. Roos. Ja. Mijn advies voor het ministerie is die wachters te betalen en die leerkrachten ook uit te betalen. Ja. Zeg ze met... Zodat die leerkrachten gemotiveerd zijn om les te geven. Ja. Oké, dank u wel. En mevrouw... Minei. Wat zou uw advies zijn? Ja, de overheid kan starten met security guards op die scholen. Security guards? Ja, Papa Chan heeft een kans om het beter te maken voordat hij weggaat. Oké, Papa Chan. Ja. Dat zeg je eerbiedvol. Ik vind het goed dat je dat zegt, Papa Chan. Het klinkt bijna Chinees, maar goed, het is meneer Chandrika Prasad Santokhi heeft de kans om het goed te maken voor 25-25. Oké, en dat is in ieder geval security guards op de scholen in Paramaribo. Ja, wachters. Wachters, zodat erger voorkomen kan worden. Dames, ik ga jullie bedanken. Mede namens alle kijkers van Kulturo TV Internationaal in Nederland, België, Amerika, Suriname en Frankrijk voor het willen praten met ons. Als u familie over zee heeft, mag u nu groeten. U krijgt nu de gelegenheid. Daar volgen jullie op mijn TikTok. Oké, mooi Tori. So, yeah, you win the jackpot. Nou, kijkers, het is een bijzonder fijne ervaring om te praten met jonge studenten op onze middelbare scholen. Deze studenten zijn van het lyceum, buren van de HAVO en u ziet het, ze vinden het erg omdat ze denken, je hoort ze denken, stel dat het bij ons gebeurd was. Dan hadden ze het ook niet leuk gevonden. En ik vind het erg, maar dat heb ik al meerdere malen gezegd. Ik wil je bedanken voor nu en we spoeden ons naar de persconferentie, Chrisu en ik. En we zeggen tot straks, tot de volgende keer. Caltrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers. Caltrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw!
Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man niet veilig staan. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg.